Okay, welkom. Um, Dames en heren, maakmensen. This is the year 2026. Ik zit om te lachen, omdat ik had een peep view van de liefde. The sneaky people of the liefde relatie en mensen. En ik zal het op het eind even laten zien. Omdat heel veel van jullie... Ja, ik doe het nou. Het is just so grappig. Dus ik heb gevraagd... what was... Ik doe het gewoon zo. Oké, so... ik heb gevraagd hoe zit het met de liefde en de vrienden en zo. So we have groupie. So ik wil van jullie maken. Have iemand dat is een groupie. Dat is een man dat doet zoiets als hij is geweldig. Hij is Big Daddy Dick. Weet je, dat soort van type. Rijden dikke waken. Dat soort van ding. Heel veel vrouwen. Veranderse vrouwen. Yeah. Hij is gewoon een karma. Hij is gewoon een karma. En in this year, jullie maakmensen gaat achterkomen dat deze man gaat bij vrouwen die hebben geld, omdat hij hoopt om deze man marry gewoon voor geld. Oké, dus deze man gaat trouwen met mensen gewoon voor geld, omdat hij dacht dat de mensen gaan delen zijn geld met ze. En het is iemand dat is in de groep met jullie. Maar deze groep is een karmatic groep. Iedereen is karma. Dus is zoiets als jullie maken nou. Kom achter en recognize. Hey, En heel veel mensen nou zitten. Deze persoon speelt de hele tijd als big dick. Ja, boom, grote wagen, bla bla bla. En nou jullie maken recognize dat deze man gaat alleen met vrouwen met geld. En deze man ging trouwen met iemand, omdat iemand had geld. Maar nu hij krijgt niks. Dus het is een grote lach in de groep. Dus jullie maak is connected met iemand. Maar deze persoon doet zoiets als big chest, weet je. Boep, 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 weet je. Maar in 2026, je komt achter dat is iemand dat ging trouwen voor geld, weet je. Maakt niet uit, je hoort wel, je ziet wel. Het is iemand in je groepie. Maak mensen, in de maand van januari, we hebben een vispersoon. Deze vispersoon is echt verliefd op jou. Sommige van jullie, er is een ram dat is verliefd op jou. En deze ram is zo emotional. Jullie maken mensen wil niks mee met deze persoon, omdat deze ram is te veel voor jou. Dus deze ram is zo emotional. Ik zie dat sommige van jullie dat moeten kiezen tussen deze ram en iemand anders. Je gaat de vispersoon kiezen, oké? Voor de rest van jullie, sommige van jullie vrouwen zijn zeer emotional in de maand of januari, maar je komt daar best wel uit. In de maand van februari, je krijgt some sort of a news van een Leo man. Definitely is a Leo man. Voor sommige van jullie is een Ramley of boodschatten. Some sort of a news. Deze man is veel ouder dan jou. En je krijgt some sort of a news van deze man. Maar de nieuws is gewoon heel veel moeilijkheid, oké? Het is zoiets als deze man. Voor sommige van jullie is een boodschappenman. Voor sommige van jullie is een Leo-man. Maar in de maand van februari is echt, je bent zoiets als, ik ben nou klaar. Ik ben moe van deze persoon. Dus sommige van jullie maakt dat is in some sort of a connection of was in a connection. Jullie zijn separate. Een boodschappenman of een Leo-man. Some sort of a break van een boodschap of een Leo-man. In de maand van februari is zoiets als, God, ik ben moe hiervan. Weet je, laat me met rust. Some sort of a news. Deze boodschappenman of Leo-man is zoiets als, oké. In de maand of March, je overkomt een situatie omdat je komt achter dat daar was groot diefstal, oké? There was a groot diefstal dat is gebeurd. Some sort of a communicatie ga je dat oppikken. En het heeft mee te maken met in maart kom je achter wie heeft een inbraak gedaan. Some sort of a groot diefstal, oké? En het komt uit in de maand van maart.
In de maand van april, some sort of a positive news als je bent op zoek naar een huis. Krijgen jullie some sort of a positive news als je bent op zoek naar a school, ja, een nieuwe baan. Je krijgt some sort of a good news in de maand van april. In de maand van mei, de scheiding tussen u en je vrouw, especially als je vrouw is een boodschappen person. Ik zie dat jullie gaat je vrouw en de kinderen in de huis laten. Je gaat de vrouw geven wat zij wil. Alleen als ze is een boodschappenvrouw. Als is iemand anders, een Ram of een Leo, jij bent zoiets als nee. Maar alleen als de vrouw is een boodschappenvrouw, je gaat de vrouw geven de huis en laat de vrouw en de kinderen in de huis. Oké. Ik zie dat sommige van jullie mag. Misschien verlaat je de huis of verlaat je de relatie. Je geeft deze boodschappenperson een huis. So, some sort of informatie is here. De energie van de as. Nieuws over een nieuw work. Dus als jullie zijn op zoek naar werk in de maand van juni. Positive news over a work. Positive news als je bent op zoek naar een apartment of een huis. Positive news komt binnen. Dus als je bij de maand mensen dat is op zoek naar iets om te wonen of te werken of dat soort van ding. It is a yes. You krijgt some positive news, especially als het gaat over work. In de maand van juli, als je hebt samengewerkt met anderen, je gaat heel veel geld verdienen. Nou, als je doet iets op de internet, als je bent iemand dat gaat even iets of netwerk met andere mensen, je gaat heel veel verdienen. En dat is goed. In de maand van augustus, je gaat collaboreren. Sommige van jullie gaan besluiten om te collaboreren met anderen. En door de collaboration met anderen komt je echt steviger op in je schoenen. Je leert heel veel meer. Dus de maand van augustus is goed. Ook als je gaat op vakantie, je gaat samen met mensen. Het is goed. Oké, a positive timeline voor jullie. Als we bekijken in de maand van September, een zeer positieve maand. De maand of September, sommige van jullie kom achter of kom tegen een Steenbokman. Deze Steenbokman is financieel stabiel. Voor sommige van jullie, deze Steenbokman have a good position in een organisatie, institution. Deze Steenbokman gaat je offer some sort of a new offer and name it, okay? Als ik zie een Steenbokman, die is financial stability, gaat jullie helpen om some sort of a positive door te open. En dit gebeurt in de maand van september. Dus er is iemand, voor sommige van jullie is een man dat je komt cross je path. Voor sommige van jullie, this is a manager. Voor sommige van jullie is a person in a high position that gaat jullie maar a position offered. Okay, dus dat is positief. In oktober, iemand wordt opgepakt. A crave wordt opgepakt in de maand van oktober. De maand van oktober is daar iets met some sort of a oneerlijkheid surrounding a situatie en a crave wordt opgepakt. Okay? Daar is some sort of a diefstal dat is gebeurd in de maand of March, waar a crave wordt opgepakt in de maand of oktober. Het is niet je probleem, maar blijf daaruit. In de maand van november, nieuwe liefde. Sommige van jullie gaan besluiten. Ja, nieuwe liefde komt in. Jullie gaat iemand ontmoeten in de maand van oktober. Deze person, voor sommige van jullie, deze person is iemand van je zielfamilie. Sommige van jullie, het is je tweelingvlam. Deze person dat je gaat ontmoeten is een zeer positieve persoon. Sommige van jullie gaat besluiten om samen te gaan wonen. Het is een yes, ga daarvoor. Oké. Deze nieuwe liefde kan iemand dat is een fish, crave of scorpion. Oké, het is Venus in crave. Dus nieuwe liefde komt in de maand van oktober. Sommige van jullie gaat samen wonen, beslist samen te gaan wonen.
Nou, heb ik al van jullie vrouw in de maand van december. Je gaat een man ontmoeten. Deze man is een vis. Deze man is je tweelingvlam. Het is onverwacht dat je crosspart met deze man. Zoiets is sommige van jullie maken mensen onverwacht cross je pad met deze man en je recognize direct that the familiarity of deze man, hoe je voelt, zoiets als deze man raakt je ziel, oké? En de beste persoon om in een relatie voor jullie maken, het is een vis. Oké, jullie en een vis gaat aan op buik, oké? Dus als je bent op zoek, maak mensen, je bent op zoek voor een relatie, een vispersoon is de meest geschikte persoon voor jou, oké? Ik zie meer en meer dat maakmensen gaat met ramli of boodschatten, wat men weeskalt of tweeling. Nee. Dan heb je zit je tijd te verspillen. Je moet echt leren wie je bent, wat voor zodiac en wat is je opposite zijn. En voor jullie maak, de vispersoon is je opposite zijn en dat is de beste connectie, dat is goed. Dus als je bent iemand dat recognize, ten eerste, je bent aarde mensen niet met ramliën of boodschatten. Niet. Oké? Het is gewoon niet je opposite zijn. Je opposite zijn is aarde. Stier maken, steenbok. En jou, de persoon dat is geschikt voor jou is een vis. Oké? Deze persoon is geboren eind februari, begin maart. Dus als deze persoon is geboren in de visseason, this is a perfect, geschikt person voor jou. Nou, liefde komt op voor jullie in de vierde kwartaal. Tussen oktober, november en december. Oké, want oktober is iets met iemand wordt opgepakt. Er is some soort of gevangenisstraf en iemand wordt opgepakt. Het heeft een effect voor heel veel mensen. En het is dat je hoort hierover voor sommige van jullie. Het heeft niks mee te maken met sommige van jullie, maar sommige van jullie hoor hierover, oké? Alright, dus jullie dame en een man, jullie maak vrouw en een man, je gaat recognize dat een man, dus kan een boodschap een man, je gaat recognize dat een boodschap een man have created some sort of a fraud of a diefstal. Oké, ik weet het niet, dames en heren, vraag me niet. Maar jullie dames gaat echt achterkomen dat de ramli of boodschap de man creëert some sort of a fraud. Oké, misschien deze man is opgepikt voor some sort of a diefstal. Alright, so we zien de energie van de house. Ik heb het gezegd. Is zoiets sommige van jullie mag laten huis los voor je vrouw en je kinderen en je gaat even beter vinden. Heel veel van jullie, de offer of werk komt in juni, neem dus offer. Het is een good offer. Heel veel van jullie, als je gaat besluiten samen met een standbox person of met onder het netwerk, het gaat je heel veel geld. Oké, especially met een standbox person, als je besluiten met een standbox person kan werken, het gaat je heel veel geld, je gaat heel veel geld verdienen. Ja, dus ik wil deze gevangenisdingen. Iemand gaat naar de gevangenis en het heeft mee te maken met een crave of een boodschap person. Gesprek tussen een crave en een boodschap person. En crave worden opgenomen in de gevangenis. Dus positief. Sommige van jullie dames krijgen een nieuw huis in de jaar 2026. Je krijgt om te weten in de laatste kwartaal. Sommige van jullie dames krijgen nieuwe liefde. Sommige van jullie dames gaat de liefde van je leven ontmoeten in de maand van december. Oké. Dus, de eerste kwartaal is emotie. Heel veel emotie.
En de emotie heeft mee te maken met de ramli of boodschap. Dus ook van jullie, that have some sort of a conflict, some sort of a issue. Dus de eerste kwartal heeft iets mee te maken met de ramli of boodschap person. Deze person creëert some sort of a chaos. En eindelijk in maart overkom je de chaos dat deze person heeft gecreëerd. Oké. In de tweede kwartaal, april, mei en juni, some sort of a communicatie. Je gaat direct communiceren met een vrouw. En ik zie dat sommige van jullie maar krijgen some sort of a nieuwe start. Misschien is de offer of a new work. Je ging even solliciteren. Some sort of a communication dat lever je op een nieuw baan. Oké, dus dat is positief als je bent op zoek. There is definitely, this is niet echt family. This is meer van een soul family. This is een groep mensen wat jullie in de derde kwartaal komen tekenen. En deze groep mensen gaat jullie helpen om een nieuwe financial stability. En there is gewoon huge success. Heel veel huge success. And yeah, some sort of a crave. A crave wordt opgepakt. 3 keer nou zie ik het. Als in oktober. Verwacht dat een crave wordt opgepakt. Oké? Nieuwe liefde. Dus is een visman dat je gaat ontmoeten in december. Dit is de liefde van je leven. Oké? Maak je hoort bij vis. Oké, dus we gaan even kijken. Oké, de unseen. De unseen, oké. Dus voor de spiritual gedeelte, het is over prophecy. Heel veel van jullie, de unseen is dat heel veel van jullie werkt door een maze. Oké, heel veel van jullie. En zo is alles was in een mails. Alles was chaotic voor jullie. Maar het lost itself op. Na de eerste kwartaal. Het gaat het zelf oplossen. Oké. En er zijn positive energy in alle deze kwartaal. Maar het is zoiets als jullie moet hier aan werken aan jezelf. Oké. It is overworking on yourself, especially this is connect met jezelf. Okay, je moet ook gewoon work on yourself as a person. Dat is de break wat ze geven door voor jullie. Onverwacht, de lost city, de maze. This is iets wat je work in de onbewust, okay? En this is wat onder de dawn van de licht komt uit in de derde kwartaal, oké? Als je eind this year, heel veel van jullie wordt meer aware, alert, oké? Van wie je bent as a person. Dus de outcomes is de dawn van de licht. Waar je komt jezelf achter. En daar heb je vrede met wie je bent as a person. En dat is best wel goed. Oké. Dus the voice of verandering komt op. En we hebben de energie van breakthrough. Dus iets wordt opgelost in de tweede kwartaal. Dat is april, mei en juni. En dan we hebben steady as blijven rustig. In juli, augustus en september gewoon blijven rustig. Oké. En de laatste kwartaal is no illusion. Er is geen illusie. Als mensen wil create illusie, er is zoiets als nee, ik accepteer dus niet. Oké. Dus, dames en heren, ik ga het even zeggen. Ik wens jullie een prettige jaar. Jullie krijgen een sneak preview van de eerste kwartaal. Namaste.